Ja, hartstikke mooi. Nou, hartstikke leuk dat je bent met jongen naar de Frieske Vlogger. We zijn even bij de Albert Heijn XL en zat je misschien wel show, ik ga een microfoon in de handen. En ja, dat komt omdat er een oor hier achter de camera zit. Dat is Jorn Dijnem, onze stagiair. Ik zal hem daar gewoon even zien laten, dan draai ik de camera even om. Al woorden je riepen en dat is echt haast, dus moeten we nog wel heen. Geweldig. Nou, ik ben bang dat ze alles een beetje oorsdel zetten gaan ik gewend ben. Dus dat ik eerst weer helemaal ziekje maak wel als leidt. Maar ik ga hier dat we krijgen nou een benevelingssysteem bij de fruit en groenten. Ja. Dus daar ben ik wel heel nieuwsgierig mee. Nou, eens even zien. Je bent er helemaal klaar voor? Ik ben er wel klaar voor, ja. Maar even zien dat er wat koopjes binnen. Ik ben al even op de Emmerkade geweest, maar nou, dat wie me helemaal niks daar. Oh, dat is echt nog een Albert Heijn, toch? Ja, dat wie ik een Albert Heijn, maar die konden de drukte net om volgens mij. Nou, ben je er als klaar voor? Of, wat denk je, joh? Ik denk het wel. Binnen jou een de Albert Heijn XL man? Ja. Wat spreekt jou zo aan in de formule van de XL? Gewoon alles te krijgen. Wat pak je nou dagelijks eerst uit de schappen? Ik ga eerst eens even kijken, want ja, ik weet wat er te koop is bij Albert Heijn, maar ik wil eerst eens even kijken hoe het winkel nu weer is. Hè? Het is modern, er is nooit geen nee te kopen, ze helpen je altijd. Jumbo komt het niet net zo zijn, dat is een slechte winkel. Alleen maar iedereen moet naar Albert Heijn. Ben je wel eens in de Jumbo West dan? Jawel, ooit wel eens een keer, ja kijken hè, en dan snel weer weglopen. Ja? Ja, Albert Heijn moeten, we moeten allemaal massaal naar Albert Heijn jongens, mensen allemaal naar huis hè. Nou ja, in Schutbol, het is heel drukte. Ik heb begrepen dat de gevel... Mag ik kijken? Ik heb begrepen dat de gevel nog net heel klaar is. Dus voor mij is het een alternatieve ingang. Ja? Dat weet ik net zeker, maar... Ik heb hier nog niks. Nee. Dat doe ik even rustig gewoon nog. Ja, ja. Maar ik ga eerst even door de hele winkel heen en even een beetje in kaart brengen van welheid wat. Zo'n mooie entree en zo. Vroeger gingen we dus de ingang aan de rechterkant en nu aan de linkerkant. Dus ja, dat is al hier even omschakelen. Dit is de platte groen? Ja, dit is een platte groen. Wat hebben we een mooie winkel gekregen net? Ben je al binnen geweest? Ik ben nog net binnen geweest. Nee, dit is de eerste keer dat ik hier ben. Gauw je bij? Nou, dat wordt duidelijk wat voor aanbiedingen we hier hebben. Hè? De blauwe bessen. Nou, ik zeg het maar zo, beter blauwe bessen dan blauwe bal. Tje. Ja, het benevelingssysteem. Ja. Ja, Dit is wat, hè? ja, dit is de toekomst, jong. Ik wil wel even veel trouwens. Wil je me beneveling... Mij dat of niet? Ja, de villa, ik vind het heel vol. Het is... ja, nevel is het, hè? Je moet door de mist, daar vind ik niet heel vol van. Nee, maar het is wel mooi. Het had wat. Het is echt wel mooi verteken. Mooie winkel. Ik vind het een mooie winkel geworden. Het is wel vooruit gegaan. Jumbo vind ik wel goed. Nou, alleen, ik ben niet zo weg als ze zeggen wij zijn de goedkoopste. Want de Lidl en de Aldi zijn er ook nog. En die zijn ook niet duur. En Albert Heijn die zit ook niet te zwetsen. Maar Albert Heijn, hier kan je wel eens gaan proeven. Dat kan je bij Jumbo niet. Maar en ik vind hier bij Albert Heijn, dat aanvullen ook, gaat veel beter. Kunt u alles een beetje vinden? Ja, tuurlijk. Ja? Alles is mooi. Ja, maar het staat wel allemaal helemaal anders. Ja, maar ik moet nog winnen. Wat vind je er nou daarvan? Ja, mooi. Ik ben een klein stukje geweest en ja, maakt het mooi, hè? Nog steeds beter dan de Jumbo? Altijd, hè, altijd. Iedereen, jongens, iedereen niet meer naar Jumbo, niet doen en gewoon naar Albert Heijn komen. Hè. Het is gewoon heel simpel, hè? Gas geven, hè? Ben je hier inhuurd door de Albert Heijn XL om dit te season? Nee, dat niet. Hij is voor volle mensen gewoon een beetje een ontmoetingspunt, hè? Zo'n koffiecorner bij de Albert Heijn. Ja, brengt de mensen wel binnen. Maar dan maak ik er even een verhaaltje van. Wie maakt er een verhaaltje van inderdaad? Nou, daarmee beëindigt ik even. Het weer hartstikke gezellig hier even in de Albert Heijn XL hier. Ja, geweldig. En wat? Het was geweldig, heren. Hè? Dat is geweldig inderdaad. Geen hoort waar. Nee, inderdaad. Nou, ik zou zeggen, voor een leuk filmpje door een toem omheen. Voor het meisje en ja, abonneer je dan. Ja, dat Ben ken je ik. al abonneerd? Nee. Wat dan? Nou ja, ach, het zou wel eens net naar dat spul. Ja, dat is, maar ik weet het zo, dat is de Frieske Vlogger. Dat is, Heel goed. Nou, super. maar dan weet ik niet wel te vinden. Dat is, Nou, best genoeg. Geweldig. Weer. Hè?
Ja. Oh, joh. Nou, dank je wel. Ons Jen. Ik zet me echt een bakje koffie even opdrinken. Ja, wist. Ja, tuurlijk. Mooi. Nou, ons Jen. Ja, ons Jen. Ja, hoi. Jo, hoi. Hoi. Geweldig.